We hebben het hele landgoed als het goed is voor onszelf vannacht. Kim, even wachten hoor. Wij horen ondertussen een geluid hier. En ik voel van, het kan misschien zijn dat u bent overleden of vermoord. Ja. En toen ging deze in één keer uit. Ik zie daar een lampje. Even serieus. Daar, voor je neus, bij die varkens. Wat wilt u van ons? Was jij daar net? Wat getik? Kunt u vertellen waar wij zijn? Oh, hoor je dat nu ook? Ik hoorde ja. Ik geloof niet in spoken, maar ik ga toch wel twijfelen, zeg maar. Vlakbij de grens met Duitsland ligt het pittoreske dorpje Babberich. De plek waar in de 14e eeuw een klein kasteel werd gebouwd, compleet met torens en een ophaalbrug. Van dat gebouw is echter weinig over, want een grote brand verwoestte het grootste deel van het bouwwerk. In de 18e eeuw werd er een landhuis gebouwd op de plek des onheil. Maar de vreselijke geschiedenis blijft voortbestaan, evenals de legende van de dienstmeid en de geruchten van verschillende geestverschijningen. Dit is Overnachten op een spooklocatie. Landgoed Hals af. Steven, Hey, hallo. we zijn er. Ja. Ben je er klaar voor? Je weet wat te zeggen, hè? Ben jij er klaar voor? Hier zou het spoken. Landgoed, hals af. En weet je wat leuk is, Steve? Nou. We hebben het hele landgoed als het goed is voor onszelf vannacht. Maar voordat het zover is, krijgen de jongens eerst nog een rondleiding door het landgoed van een van de nu nog aanwezige medewerkers. Ja, maar ik studeer zelf geschiedenis, dus dit is wel leuk om te zien. Ja, dat is heel interessant aan je. En dit gaat 's nachts op slot, of niet? Ja. Jammer. Ik zou hem wel voor jullie willen kunnen openhouden. Hoor. Oh, graag. Dan, ja, jullie zijn natuurlijk hier. Daarvoor natuurlijk hier. Ja. Dat is goed, nee, omdat jullie toch alleen zijn, dan laat ik hem wel open. Dat is helemaal goed. Dus, de kelder zijn jullie, Want hè? de kelder inderdaad ook. Ja. En de zolder was even nog helemaal van het origineel, toch? Ook? Van het originele gebouw is de kelder. Ja. Zo. Dit is ook met de zolder. origineel. Ja, dit allemaal hier is natuurlijk helemaal verbouwd en gerenoveerd. Maar de kelder en de zolder zijn inderdaad zoals het was. Bekende raampje wat iedereen altijd over heeft. Nou, verder zit dit ook wat in. Waar de rovers doorheen kwamen. Achter heb je ook ondergrondse gangen. Als jullie daar willen kijken, we kunnen er wel doorheen lopen. Het is wel heel laag. Oh. Auw. En dit is dus allemaal ondergronds. Ik kan ook wel even laten zien waar vroeger een trap zeg maar in het gebouw heeft gezeten, weet je wel. Waar de mensen die er werkten. Prima, Ik zou graag. we moeten wel weer hier doorheen. Kunnen we er niet langs? Ja, kom maar hier wel. Je vertelt dat jij altijd samen wordt op zolder. Ja, dat heb ik wel eens gehad. Nou, top. Ik ben benieuwd. Maar ja, het is... Oh. En die trap, ja, dus die is niet meer gebruikt, denk ik. Nee, daar mogen we echt niet op lopen, want het kan zijn dat we dan, hè. En waar gingen jullie dan heen vroeger? Want, of waar gingen Deze jullie ging heen? dan zeg maar naar waar we net wel bij de groene zaal en zo, dat was vroeger dan een woonkamer, dat ze daar dan, dat was niet die trap, want we mochten dan natuurlijk niet via die grote trap. Nou, hebben ze het dichtgemaakt lijkt wel. Nou, Steven, gooi jij even je kracht in de strijd. Ja, misschien... Als jij dit vannacht doet, ja, dan denk ik dat het een klopgeest is. Ja. Toch, het lijkt toch alsof hij gewoon klemt hij of zo. En hier komt de trap op uit dan van beneden. Ja, dan gaat hij weer verder naar boven, laat maar. Oeh. Oké. Ja. Ja, in kamer 6 zeggen ze altijd dat Marie of zo daar zit. Maar het is wel heel vaak, want zei de gasten, ja de lamp is kapot. Dan maak ik hem open. Zo. En dan gingen we kijken en in één keer deed hij het weer. Zulke rare dingetjes is het eigenlijk. Dus hier moet het ook spoken. Ja, Nou. dat zeggen ze dan. Beetje. Zet de lamp en dan... Die doet het niet. Die doen het niet, zoals Ja, net zie gezegd je, heeft. ik zeg het net, dit bedoel ik Oh, wacht, wel. deze doen het wel.
Ik ben heel benieuwd daarom. Ik ook. We hebben ons apparatuur bij ons, dus... En doen jullie... Ja, dit is onze eerste keer. Dat is de eerste keer. Oh, maar ik vind het heel interessant, dit soort dingen. Yes. Het is echt heel leuk. Gelijk kijken als het erop staat. Leuk. Hopelijk vinden de jongens het idee van deze video na vannacht ook nog leuk klinken. Trouwens, zijn jullie net als Robin ook zo enthousiast over de aflevering? Vergeet dan vooral niet te abonneren. Dat kan terwijl de jongens zich settelen in hun kamer en laten bezinken wat ze allemaal al gehoord hebben tijdens de rondleiding. Ja, en het is officieel. We zijn hier vannacht helemaal alleen. Jij en ik. We hadden dan toevallig weer iemand die een rondleiding gaf die niet zoveel van de geschiedenis wist. Voordat jij kwam, wist mij boven wel echt een aantal dingen te zeggen van ja... En dat heb je zeker niet beeld staan. Nee, want wie zet nou zijn camera weer niet aan? Precies. Nee, ze zei van ja, vooral de zolder. Er zijn nog wel datums op van tekeningen op de muur, zeg maar, die door kinderen met potlood gemaakt zijn. 1824 bijvoorbeeld. Dat een meisje of een jongetje dat is gewoon heeft getekend op de muren. En dat staat er nog steeds. Dat staat er nog steeds. steeds. Het is gewoon echt authentiek. Dat is echt, zo zegt ze, is niks veranderd. Echt helemaal niks. En we mogen er gewoon in, hè, vannacht. We mogen er gewoon in. Had ik niet verwacht. Ik ook niet. Ik klaag niet, want we mogen gewoon in de zolder. We mogen in kamer 6. Waarom? We mogen het hele landgoed bekijken verder. Wij gaan zo eerst wat eten. Yes. Ja, we hebben vanavond nog wel even een telefoontje met de paranormaal onderzoekster. Ik ben benieuwd wat zij zegt. Die heb ik ook eventjes geregeld natuurlijk, want daarvan heb ik ook de spullen geleend vandaag. Ja, en dan gaan we ons gewoon voorbereiden op de nacht. Ja. Goed, beste mensen, het is zover. Ja. We gaan eens even Verbellen. bellen. We gaan eens eventjes de ins en outs te horen krijgen. Tips en tricks. Tips en tricks. Hey Kim. Hoi Kim, met Romano. Hoi. Hoi. Nou, wij zijn klaar voor de tips en tricks. Ja. Oké, weet je wat een basismeter is? Wat ik je had verteld, dat je eigenlijk hem aanzet en dan loop je een beetje langs de muren en door de ruimte heen om te kijken of je ergens metingen krijgt. Ja, nou dat hebben we ook net al gedaan, eerder vandaag. Super. Heb jij ook een voice recorder bij de hand, een name recorder? Niet bij de hand, maar ik heb hem natuurlijk wel bij me. Wat dan het handige is zeg maar te beginnen eigenlijk met jezelf voor te stellen. Dat is altijd best wel lastig, want normaal gesproken ben je gewend om tegen een persoon aan te praten. En in dit geval praat je eigenlijk in de luchtledigheid. En dan vertel je bijvoorbeeld van jongen, we hebben begrepen dat hier aanwezigen zijn, overledenen of geesten, zielen, entiteiten. En dan vertel je eigenlijk van joh, we hebben hier diverse apparaatjes bij. Dus elk apparaatje is anders. Dus als we K2 meter zeggen, we hebben hier een K2 meter bij. Er is een zwarte kastje met het groene lampje. Je zult zien als je er dichterbij loopt dat het lampje van kleur verandert. Het apparaatje doet je geen zeer, dat zal je ook niet weghalen. Maar het is voor ons een indicatie om te weten dat je bij ons in de buurt bent. En dan kan je dus zeggen, joh, als het nou te moeilijk voor je is, dat het niet lukt om me af te laten gaan, zou je misschien wel voor ons een klopgeluid kunnen maken, of een stampgeluid, of een tikgeluid. Dat kan je ook altijd vragen. Terwijl Kim de jongens van nog veel meer handige tips en tricks voorziet, beseffen de jongens nog niet dat ze op het punt staan om voor het eerst echt aan de slag te moeten. Gemiddeld zo'n, wat zou het zijn? Zeker wel minimaal een half uur tot 50 minuten zitten we in een kamer en te proberen vanaf naar een andere ruimte te lopen. Wat soms ook wel werken is inderdaad het apparatuur gewoon neerleggen en gewoon weglopen. En het apparatuur gewoon achterlaten met daar een camera of een voice recorder. Soms worden ze nieuwsgierig en dan gaan ze het pas uitproberen als wij er niet bij zijn. Dus dat is wel altijd heel erg handig, ook om te kunnen testen. Wat zou nog meer handig kunnen zijn op een vriendelijke manier te doen. Net als de levende houden de dode ook van een geintje. Dus een grapje kan altijd wel. Even wachten, wij horen ondertussen een geluid hier. Maar wij zijn niet als enige. De vraag is, als hij of zij dat is, of je daar heel even mee kan wachten. Geest, als u dat bent, kunt u daarmee wachten alsjeblieft? Ik hoor het nog steeds. Ja, Stef, als jij dus even gaan kijken op onderzoek uitgaan of je kan vinden waar het vandaan komt. Is het boven?
Oké, de jongens hoorden dus duidelijk iets. Laten we nog 1 keer goed luisteren. Wat is dat? Even kijken, inderdaad weet je als je mensen die zeiden dat ze horen Dansen of zo? dansen. Moeten we naar de zolder gaan? Zullen we het doen? Oké, we zijn nu dus op zolder. Zal ik de recorder zo aangezet? We moeten even een plekje hebben om de camera neer te zetten. Waar wij nu heen lopen, daar slapen wij onder, als het goed is. En dit is wel een soort van zaal waar je kan dansen, lijkt het. Heeft jouw camera ook moeite met scherpstellen hier? Ja. Oké, ik zet mijn camera even neer. Dan kan ik even de apparatuur aanzetten. Oké. Beste meneer en mevrouw, ik weet niet of u me kan horen. Ik weet niet waar u bent. Maar wij komen in vrede. Wij doen u geen kwaad. Wij zijn hier alleen om antwoorden te vinden. Ik ga nu de recorder aanzetten. Dat doet u geen pijn. Ik heb de recorder aangesteken. Ik ga nu zeggen dat wij samen zijn hier op zolder. Hij ligt nu op de grond. Voor mijn voeten. Ik zet de demper aan. Of de geluidsmeter. Zal ik de apparatuur filmen dat jij ons filmt of zo? Jij mij of ik jou? Ja, dat is goed. Ik film het wel maar. Oh, jij mag ook. Nou, ik blijf het filmen. Oké, dan film ik jou. Goed. Als u ons kunt horen, kunt u dan een teken geven. Maar doe nu geen kwaad. De spulletjes die op de grond liggen, die doen u niks. We willen alleen weten of u hier bent. En als u hier bent, kunt u dan het zwarte kastje met het groene lampje aanraken, alstublieft. Of kunt u nog even heel mooi dansen. Ik heb ook nog een balletje. En dat balletje, dat geeft licht als u het aanraakt. Kijk, ik doe het even voor. Dat geeft licht als u het aanraakt, want nu heb ik hem in mijn handen. En dan gaat hij af. Ik leg hem voor u neer. Nou, ik weet niet of het voor u is, maar ik leg hem neer en dan kunt u hem misschien aanraken. Oké. Hij ligt daar nu, vlakbij de rest van het apparatuur. Zou u dat balletje kunnen aanraken misschien? Zelfs nadat de jongens nog een tijdje geprobeerd hadden contact te maken, kwam er geen reactie. Een teken geven dat u hier bent. Zal ik anders heel snel een lampje gaan halen? Blijf jij dan even hier. Kan jij het nog een keer proberen met de memo recorder? Oké. Dan neem ik wel de camera mee, want dan zie ik tenminste wat. Goed. We waren dus net op zolder. Ik ben nu even snel die lamp halen. En op zolder hoorden we niks. We kregen ook niks te horen. Nou ja, dat is niet zo heel gek. De eerste keer natuurlijk. Maar we hoorden toch echt hoe we hier waren. In onze kamer. Toen hoorde toch echt geluid. Steven? Heb je iets? Nou, ik was aan het voorstellen en ik vroeg van, het kan misschien zijn dat u bent overleden of vermoord. Ja. En toen ging deze in één keer uit. Is hij leeg? Nee. Hij was nog... Was hij aan het filmen? Hij was aan het filmen. Hij was ook zeker weten nog niet leeg. Maar hij ging in één keer uit. Zoals je kunt zien, de lens is ook nog gewoon zichtbaar. De schuifjes zijn ook niet opgegaan. Oké, apart. Dus hij is in één keer uit. Goed, ik heb wel het lampje nu. Die ga ik bij dit zetten. En zullen wij dan in kamer 6 gaan kijken? Is goed? De kamer van Marie? Ja. En nu komen we in de kamer bij Marie. En daarmee was aan de hand dat het licht af en toe wel doet. Ja, en af en toe ook de ene niet. keer zou het licht het wel doen, en de andere keer... Vanmiddag deed hij het niet, toen we het testen. Het licht doet het wel. Het licht doet het nou wel. Wat is dit nou? Maar hier, het ruikt ook alsof iemand hier gerookt heeft. Ik zei toch dat hij rookt vanmiddag al? In die hal rook ik het al. Nou, ik rookte eigenlijk pas toen
wij deze kamer aankwamen. Ga je even naar onze kamer en daar proberen iets te doen met je camera. Dat ik hier probeer contact te maken met Marie. Ik heb de batterij er nu weer nergens gedaan. Nee. Hey, En dus succes. besluit Steven om zijn camera na te kijken in hun eigen kamer, terwijl Romano in zijn eentje achterblijft en probeert contact te zoeken met Marie. Misschien heeft dat. Oké. Marie, bent u hier? Wat is uw naam? Wat is uw naam? Kunt u mij vertellen wie u bent? Kunt u de naam van dit gebouw vertellen? Kunt u vertellen wat hier is gebeurd? Vindt u het erg dat ik hier ben? Wat zou u willen vertellen? Kan ik u ergens mee helpen misschien? Doet u wat? Hij wil weg. Schrijven naar geheugen is niet correct voltooid. Wilt u gegevens herstellen? Ja. Ja. Kijk, toen deed dicht. En zei ik, je moet wel blijven filmen. Maar hij heeft dus dat allemaal niet gefilmd. Hij heeft het niet geweld. Oh, hij heeft wel gefilmd, maar hij is niet opgeslagen omdat het dus fout ging toen jij zei overleden. Ja. En we hebben natuurlijk al dat geluid op de zolder gehoord toen we aan het bellen waren met Kim. En Stevens camera hield er ineens mee op. Toen hij zei, Vermoord. vermoord. Ik geloof niet in spoken, maar ik ga toch wel twijfelen, zeg maar. Jij gelooft er niet in, toch ook? Nee, natuurlijk niet. Maar nu, na vandaag? Nou, het is wel een beetje vaag. Het is wel een beetje vaag. Wat wilt u van ons? Kunt u uw naam vertellen, alstublieft? Van wie is kamer 6? Zelfs nadat de jongens nog een tijdje geprobeerd hadden contact te maken, kwam er geen reactie meer. Oké. Ik zit nu met Steven in de minibarroom, om hem maar even te noemen. Dus het geluid dat je op de achtergrond hoort is de minibar. Ik ga nu de spearbox aanzetten. Is hier iemand aanwezig? Is hier een meneer aanwezig? Is hier een meneer aanwezig? Kunt u dat herhalen? Bent u omgekomen in de brand? Ik weet niet zoveel, hè? Dat gebeurt helemaal niks. Nee. Goedenavond. Ik ben Steven. En naast mij aan tafel zit Romano. En als u het goed vindt, dan willen wij met u in contact komen. Wij weten niet wie u bent of waar in het landgoed u zich bevindt. Maar wat we wel weten is dat we heel graag met u willen praten. Dus bij deze, wat is uw naam? Bent u misschien Marie? Zou u iets kunnen doen om contact met ons te maken? Dat moet u doen. Het meisje ligt nu naast mij. Kun je proberen het lampje aan te raken, alsjeblieft? Was jij daar net? Wat getik? Moet je praten? Ik hoorde net getik.
Maar dan weet je niet of jij het misschien was die het gewoon verboog. Dit deed ik alleen. Of was er iemand die daarachter staat? Doe de deur zo. Oké. Here we go. Is hier iemand? Dan denk je dat Jared was die de IMF op probeerde te pakken. Ik hoorde het toen jij bewoog. Maar zou het maar toe zijn geweest? Nou, niks. Ook niks, hè? Ook niks. Omdat de jongens merken dat ze binnen geen enkele reactie meer krijgen, besluiten ze een kijkje te nemen op het terrein. Dit gebouw, ja, die was heel oud. 1732 of zo? Zoiets? Dit is dus de Duiventoren. Daar kwam het Duitsland. Hier kan ik binnen. Nou, tot nu toe hier geen metingen. Ik zie daar een lampje. Even serieus. Daar, voor je neus, bij die varkens. Wat is dat? Is dat stroom? Goed, dit lampje zag je dus niet. Flikkeren. Dat is het stroomdraad wat de varkens van ons scheet. Dan komen we straks bij de ramen van de keuken. Of ja, van de kelder moet ik eigenlijk zeggen. Waar dus ooit die hoofd werd afgehakt. 7 mensen erheen gegaan. En 6 zijn er weer weggekomen. Voordat de jongens gaan slapen, willen ze eerst nog 1 keer terug naar de zolder, in een laatste poging om contact te maken met de mogelijke aanwezige entiteiten. Kunt u een van de apparaten die tussen ons in staan aanraken? Kunt u dat proberen? En als dat niet lukt, probeer dan heel hard in het apparaatje voor mijn neus te schreeuwen. Even voor context net. Beide camera's van ons vielen net uit. Terwijl wij de vraag vroegen of de man die hier is ons een teken kon geven. Wat is dit nou, jongens? Oké, ik zet hem ook even aan. Oké, ze lopen weer. Neem nou die voor je op de zolder. Wat is uw naam? Kunt u dat herhalen? Wat is hier gebeurd? Ik heb de antenne nu uitgeschoven. En dan hebben we beter bereik, hoop ik. Zo te horen wel. Weet u waar wij zijn? Wacht. Oké, wacht even, wacht. Ik dacht heel even dat ik zolder hoorde tussendoor. Ik ook. Wie bent u? Wat is uw naam? Wie bent u? Wat is uw naam? Kunt u vertellen waar wij zijn? Oh, hoor je dat nu ook? Ik hoorde ja. Kunt u vertellen waar wij zijn? Wil jij het een keer proberen? Blijf jij maar proberen. Durf je niet. Hij heeft een respons op jou, dus probeer het. Met wie spreek ik? Oké, dat was ook weer iets, een naam of zo, hoor je dat? Ja. Met wie spreek ik? En ik denk dus dat we de naam Patrick hebben gehoord. Of Peter. Peter, Patrick. Laat in de reacties achter wat jullie hoorden, Patrick of Peter. Wil jij eens een keer proberen contact te maken met Peter, Patrick? Patrick, Peter. Nou, vooruit. Ik zet het voor je aan. Oh. Is ja. Ja, ga je aan.
als uw naam Patrick is, kunt u ons dan opnieuw een teken geven? Marie, ben jij hier? Is hier iemand aanwezig die ons meer kan vertellen over de 7 rovers? Is hier iemand aanwezig? Is hier iemand aanwezig? Patrick, bent u hier? Peter? Is dat uw naam? Is hier iemand aanwezig, behalve wij? Zijn wij alleen? Waar zijn wij nu? Zeg je dat? Ja, dat zei ik. Holy molies, macaroni's. Oké, ik had het niet in beeld, want ik was Steven aan het filmen. Maar die IMF-meter, die ging naar 2. Dus beter nog, ging zo naar 3. En we hebben dus die IMF echt gescand vanmiddag en er was niks, nergens. Zijn jullie er echt zeker van dat jullie vanmiddag alles gecheckt hebben met de IMF-meter? Dit moet toch ook gewoon te verklaren zijn? Kunt u dat apparaatje nog een keer aanraken? Of in de buurt komen, probeer dat eens, als u dat wilt. Kunt u ons nogmaals dat teken geven? Of een ander teken, als u dat fijner vindt. Maar u heeft vast gemerkt dat het apparaatje u niks doet. Kunt u dat nog een keer proberen? Oké, ik moet nu mijn camera met 2 handen vasthouden, want mijn hand trilt. Meneer of mevrouw, kunt u nog een keer dat apparaatje aanraken of in de buurt proberen te komen, alstublieft? Oh mijn god. Bij ons gaan zitten. Zag je dat? Het ging gewoon weer. Patrick, bent u hier? Hij is gestopt met opnemen van de voice. Waarom? Ik weet niet. Ik wil eigenlijk één ding checken met die IMF. De boiler. Maar er gebeurt hier dus niks. En vanmiddag gebeurde er ook niks. Er gebeurde niks. Behalve daarnet. Dat is haar. En dat weet jij zelf ook. We waren hier allebei. Ja. Ik heb wel meer meegemaakt dan ik van tevoren had gedacht. Dingen gehoord. Ik dacht van, hoe kan dat nou? Is dat wel wat? Ja, volgens mij wel. Zeker weten. Dat je dan probeert na te bootsen. En dat je dat gewoon niet meer kunt. Maar goed, wil je nou nog meer van dit soort video's zien? Of wil je dat Steven en ik nog een keer ergens gaan overnachten waar het zou spoken? Laat dan zeker een reactie achter. Vergeet de video niet te liken. En vergeet ook niet te abonneren. Tot volgende week en happy Halloween. Yo. Wil je zelf ook een keer op pad met professionele apparatuur? Kijk dan op www.ghost-store.nl.